Goedemorgen, het is zondag 30 april en jullie weten waar we zijn. We zijn op de Kietsteinhoorn voor een dagje skiën. En niet zomaar een dagje, dit wordt onze allerlaatste dag van het skiseizoen 2016-2017. We zijn op de top van de gletsjer. En het is hier echt een prachtig, prachtig uitzicht. Zeker ook op het dal waar het gisteren nog wit was. Waar je nu heel goed Zelmzee kunt zien. Alpine Center zijn ze er helemaal klaar voor. Het middagprogramma is dus om 12:30. De tent gaat de hele middag spelen. En het is vandaag echt heerlijk hier op het terras. We zitten hier in de Smineerbaan. En jullie zien het. De piste is lekker rustig. Volop poeder. Zo wil je wel het seizoen afsluiten, toch? Wij hebben vandaag weer een fantastische dag hier gehad op Kaproen. Op de Kietsteinhoorn, de gletsjer. We hebben zojuist onze allerlaatste dalafdaling gemaakt. Niet alleen van de dag, maar ook van het seizoen 2016-2017. En altijd heerlijk om zo het seizoen af te sluiten. Nou, wij zeggen in ieder geval bedankt voor het kijken dit seizoen. Wat gaan we doen? Wij gaan natuurlijk ook gewoon verder de zomer in. Dus we komen ook terug met zomerse beelden, zomerse items vanuit Oostenrijk, waar dan ook vandaan. En we sluiten af en ik zeg maar weer de groeten.